Met 11 kanonschoten werd het vastelovenseizoen in mei al afgetrapt bij de Kieverloert. We hebben een fantastisch afscheid gehad van een nog veel bijzondere vasteloven. En we hebben hem gevierd. Ik heb er enorm van genoten. En in de tussentijd hebben we de lente gehad en de zomer gehad. En nu stonden we weer klaar voor een nieuw seizoen. Op een van de laatste keren dat ik daar helaas aan mag doen. Maar daar gaan we het nou nog niet over hebben. Want we moeten hem nou nog vieren, die vasteloven. Jo, ik weet zeker, je bent het helemaal. Jo, vastelovend, je bent het helemaal. Hey!